Toen zeg ik de beste man in de sleer lezen. En ja, het eerste wat ik bedacht wie Gerrit Marien. Dus persoon te wetter. Ik hier de telefoon, ga ik eigenlijk standaard dan al in de middenconsole lezen van de auto. En ja, zo ben ik erin sprong zonder eigenlijk na te denken. En ga ik samen met de twee motoragenten die het inmiddels direct weten, hebben we de man uit het wetter wel hellen. Een heldendaad, zo kennen je het wel nemen. Arune Koningsdij rekken heer Snapper met zijn scootmobiel in het wetter langs het Sjeerd Foekerslanden bij Den Waard. Persfotograaf Kevin van der Velde, voor onder andere RTV NOF, betocht hem je moment en helle heer Snapper uit het wetter. Dat wil burgemeester Klaas Agricola een aantal maanden na de tijd net samen voorbij gaan litten. Ik wil graag namens de Koninklijke Maatschappij tot redding van de Rijngroningen een medaille plus een getuigenschrift betekenen. En ik vind zelf heel bijzonder dat ik dat waar mooi. Ik vind het eer dat ik het waar mooi. Ook de heer Snapper, intussen weer opknapt van het ongeluk, hij wat van de redder meebracht. Nou, heel eerlijk, Kevin is voor mij goud worden, want ik weet niet hoe het ooit bedaren is. Ik hier het haast 3 kwartier in zitten, maar ik vind het altijd geweldig als ik shirt op dingen op televisie van nou die het eruit halen, nou dan vind ik dat echt geweldig. En het soorten binnen toch wel mensen wat zeggen, hey, die geen woorden met daden, die komen direct uit wat ze willen en springen er direct in. Een oorkonde en een medaille voor deze reddingsactie waren toch van der Velde waar moet vangen. Maar mocht het West 4 komen? Ik zoek het zo wel doen. Laat ik het zo zeggen. Ik vind dat als persfotograaf ging je heen als zijnde melding, foto's maatje, reportage van maatje. Maar ben wij jij er als hulpdiensten, ja, ik ga ervan uit dat alle persfotografen er haast wat in staan. Kun we helpen? Is dat ter eerste hulp te verlenen, is dat verkeer regelen, is dat in het wetter halen. Zolang het mijn eigen veiligheid kan, doen we dat.